maakt geld gelukkig? Nee, ja, je genoeg hebben is toch prima. Is wel makkelijker dan. Geen idee. Nee, de mensen om je heen maken je gelukkig. Met geld? Het is een middel. Om? Maar of het je gelukkig maakt? Ja. Kunt u dat uitleggen? Ja, dan kun je makkelijker leven, hè. Dan hoef je niet alle winkels zelf om te shoppen. Ah, ja. Maakt geld gelukkig? Nee, bij ons niet. Ja, zeker. Maar geld. Ja, soms wel. Ja? Kun je dat uitleggen? Het wordt vervelend als je het niet hebt. En je daardoor niet dingen kunt doen die je zou willen of moeten doen. Ja. Heb je wel schulden gehad? Nee. Nee. Ja, één hypotheek. Hypotheek? Hypotheek, maar goed. Ik weet niet of we dat tegenwoordig nog schuld noemen. Nee. Ook geen hypotheek? Ja. Dat wel, maar heeft hij helemaal afbetaald. Maar heeft u wel eens een periode gehad dat u weinig geld had? Nee. Nee, geen schulden? Die van oude stempel. Van de oude stempel. Sparen? Eerst sparen, dan kopen. Eerst sparen en kopen. Ja, en niet poffen. Ja. Heb jij wel schulden gehad? Studieschuld alleen. Wil je vertellen hoeveel dat is? Nu? 2000 euro nog of zo. Zoiets. Dat is niet zoveel. Volgens mij is dat niet zoveel. En denk je dat het mogelijk is om in Nederland te studeren zonder schulden? Ik denk het niet. Nee. Jawel. Nee. Nou, ja, als je ouders betalen en je hebt rijke ouders, dan kan het. Maar ja, voor de rest niet, denk ik. Geen schulden. Heb je ooit schulden gehad? Nee. Fijn. Nou ja, als hypotheek daarbij dan wel, maar voor de rest niet. Nee. Kun je goed sparen? Dat probeer ik. Waar geef jij zelf het meeste geld aan uit? Eerst alle basisdingen natuurlijk. Mijn huis, eten, al het nodige. En als er wat overblijft, dan spaar ik dat. Of dan geef ik dat uit, bewust. Maar dan denk ik daar 3 keer over na. Aan yoga, spullen. Maar ook die alleen als ik het nodig heb. En niet per se. Denk je dat het mensen hun eigen schuld is als ze in de problemen komen? Deels. Ligt aan wat de situatie is. En wat is een situatie dat je zegt dat is hun eigen schuld? Eigen schuld kan eerder zijn als zij bijvoorbeeld vroeger problemen hebben gehad. En dat zet zij dan niet goed om positieve energie. En zo zorgt ervoor dat ze eigenlijk alleen maar meer naar beneden gaan. Dat vind ik nog wel hard om te zeggen. Maar ik denk dat de media daaraan bijdraagt ook. Wat bedoel je? Nou ja, hoeveel reclame er is op social media en op websites. En je ziet altijd mooie plaatjes. Mensen met de nieuwste kleren. Dus eigenlijk word je groot ziek gemaakt door de media? Nou, ik denk dat die daaraan bijdragen, ja. Ja, vind ik moeilijk. Ja. Nee. Nee, niet altijd. Nee, want ik merk ook dat mensen daar steeds minder en begeleid worden en ook op school minder aandacht voor is. En het begint natuurlijk al bij kinderen. Dus als je op school al bijvoorbeeld handelskennis hebt gehad, of dan ben je daar wel bewuster mee. En sommige kinderen krijgen dat niet van thuis uit mee. En als je dan ook niet van iemand anders meekrijgt, ja, dan wordt het lastig. En het pinnen. Ja, dat zie ik bij mijn eigen kinderen natuurlijk ook. Dus dat je niet ziet wat je uitgeeft. En zolang er geld komt bij het pinnen, dan heb je geen zicht. Ja. Heeft u nog een tip voor mensen om uit de schulden te blijven? Niet zomaar wat kopen. Geen dure tv als je het niet kan betalen. Makkelijk toch? Ah, ja, niet meer uitgeven dan dat je verdient. Boven je budget leven is niet handig. Opzij blijven zetten en wat ik zelf handig vind is lijstjes bijhouden. Kijken wat er inkomt, kijken wat er uitgaat. Dat doe ik. Geef niet meer uit dan je moet. En als je geld over hebt, denk 3 keer na voordat je het uitgeeft. En doe dat heel bewust en in overleg met degene waarmee je samenwoont. En als dat je lukt, dan heb je wat je nodig hebt. Word je daar heel gelukkig van, want je kan er lang mee doen. Wat ik van thuis heb mee heb gekregen, is alle vaste lasten zoveel mogelijk automatische overschrijving.
dat als eerste en altijd wordt gedaan. Ja, en dan wat je overhoudt, daar kan je leuke dingen van doen. Maar dat moet je natuurlijk wel van thuis uit meekrijgen, denk ik. Ja. Dat het belangrijk is om te beseffen dat je met heel weinig gelukkig kan zijn. Dus je hebt niet per se elke maand nieuwe schoenen nodig of nieuwe kleren of wat je dan ook mooi vindt. Ja, zorg voor het ontspullen van je huis. Je kan met heel weinig eigenlijk heel veel en ook gelukkig zijn. Dat is niet, ja, spullen en geld is niet belangrijk. Ja, dat is lastig. Dat ligt weer aan de situatie waar je in zit. Mijn tip voor jou bijvoorbeeld? Voor mij, als ik in die situatie zou zitten. Ja. Nee, voor jou om uit de schulden te blijven. Welke tip zou je jezelf geven om uit de schulden te blijven? Geen onnodige aankopen. Dat zou echt mijn ding zijn. Dat is nog wel een valkuil. Dat is hem. Wat was je laatste verkeerde aankoop? Volgens mij een kledingstuk, een tijdje terug dat ik dacht, die draag ik nu nooit meer. Dus, hoe duur was die? Wel 100 plus. En dan ga je heel snel. Ja, dat was een miskoop. Zonde. Klopt. Dankjewel. Alsjeblieft.